In deze video wil ik het hebben over het maken van pentekeningen, omdat ik dat de laatste tijd heel veel gedaan heb en ik dacht ik heb daar nog wel wat over te zeggen. Hoi, ik ben Robin Roosendaal. Op dit kanaal heb ik het over tekenen, schilderen, schrijven en fantasy. Vind je dat soort dingen ook leuk? Word dan zeker eventjes lid van dit kanaal. Druk op de grote abonneerknop hieronder en druk ook even op het belletje als je elke week een melding wil ontvangen als ik een nieuwe video upload. Dat doe ik eigenlijk elke zaterdag, dat is altijd mijn plan. Nou, in deze video wil ik het gaan hebben over het maken van pentekeningen, omdat ik dat de laatste tijd enorm veel gedaan heb. Dus ik dacht, nou, ik heb daar wel weer nieuwe dingen over geleerd, dus ik kan er nog wel eens wat over vertellen. Ik heb al eerder een video gemaakt over ongeveer dit onderwerp. Toen heb ik het voornamelijk over arceren gehad en de manieren die je daarbij kunt gebruiken. Check zeker ook eventjes die video, die zal ik hierboven ergens even linken. Want dat is ook leuk. Maar in deze video ga ik eigenlijk nog wat meer lessen die ik inmiddels heb geleerd erover met je delen. En je ook een aantal dingen laten zien die ik gemaakt heb. En wat ik daar dan dus geleerd heb. En ik ga het hebben over pentekeningen, maar dat wil niet zeggen dat je ze tekent met een pen. Dat is een beetje raar. Ik bedoel ook wel lijntekeningen, waar je niet inkleurt, zeg maar. En pentekeningen kun je maken met pennen, uiteraard. Maar je kunt het ook bijvoorbeeld digitaal doen. Want ik teken heel veel op mijn iPad tegenwoordig en ik heb inmiddels ook een tekentablet van Huion die je op je computer kunt aansluiten, waardoor je eigenlijk in Photoshop kunt tekenen daarmee. Dus er zijn allerlei manieren waarop je pentekeningen kunt maken. Wat ik eigenlijk bedoel zijn het soort tekeningen waar je dus geen vlakke kleur geeft, maar alleen maar lijn gebruikt. En dan bedoel ik lijnen van outlines, maar ook bijvoorbeeld arceringen om gedeeltes donkerder te maken, schaduwen aan te brengen. Maar die arceringen zijn nog steeds lijntjes. Dus je gebruikt in feite, ook als je arceert, alleen maar lijn en geen vlakken. Ondanks dat je eigenlijk met die arceringen wel weer vlakken maakt. Kijk, ik heb hier bijvoorbeeld een lijntekening waar je op ziet dat ik alleen maar lijn gebruik. En toch ontstaan er een soort van vlakken. Maar in feite zijn het alleen maar lijntjes. Dus dat is het soort tekeningen waar ik het in deze video over wil gaan hebben. En wat ik nou interessant vind aan deze vorm van tekenen is dat je dus eigenlijk, terwijl je alleen maar lijn gebruikt, kun je dus toch licht en schaduw creëren. Alleen heb ik gemerkt dat dat ingewikkelder is dan als je bijvoorbeeld potlood gebruikt en stukken inkleurt. Of wanneer je digitaal tekent en gewoon een volledig palet hebt en allerlei soorten brushes die je kunt gebruiken. Dan heb je veel meer opties om dat licht en donker goed weer te geven. En licht en donker gebruik je uiteindelijk om te zorgen dat het oog van de kijker wordt gericht ergens op, dat er iets opvalt, dat het duidelijk is wat je weergeeft. Dus licht en donker heb je nodig om een goede tekening te maken. Maar als je alleen maar lijntjes hebt, is dat wel ingewikkelder. En één ding wat ik gemerkt heb, wat eigenlijk het belangrijkste is misschien om te weten als je op deze manier gaat arceren en gaat tekenen, is dat je hebt aan de ene kant structuur en aan de andere kant licht en donker. Kijk, bijvoorbeeld deze tekening van een enge man. Laat me er even bij zeggen, dit is een tekening die ik heb gemaakt omdat ik aan het tekenen was voor mijn boek. Ik geef in april 2023 mijn eerste fantasyboek uit. Mijn eerste eigen fantasyboek, die heb ik ook uitgegeven met een aantal schrijfvrienden, maar dat is een gezamenlijk project. Maar in 2023 komt dus mijn eerste eigen fantasyboek uit en daar komen allemaal illustraties in. Die maak ik op deze manier, dus met pen en inkt, lijntekeningen, alleen maar arceren. Dus daarom ben ik daar zo veel mee bezig geweest, omdat ik voor mijn boek bezig ben met illustraties maken. Dus als je benieuwd bent naar mijn illustraties en naar mijn boek, check even mijn website, schrijf je in op mijn nieuwsbrief. Ik zal die link eventjes hier zetten. Dan kun je meteen ook een kort verhaal lezen uit mijn fantasywereld die ik aan het scheppen ben. Dus als je dat interessant vindt, check dat dan zeker eventjes. Als je denkt, nee joh, ik wil alleen maar iets leren over tekenen. Nou, dan gaan we nu verder. Deze tekening heb ik dus onlangs gemaakt. En je ziet hier dat er schaduw en licht in zit. Maar laten we eventjes kijken naar de schets. Dit is dit is eigenlijk geen schets. Hier heb ik geschetst en daarna heb ik daar al overheen getekend. Maar je ziet hier dat het nog een vroegere fase in deze tekening is. En je ziet dat er eigenlijk, dus nu heb ik structuur getekend. Namelijk al die soort van rookslierten om die man heen. Die heb ik wel structuur gegeven, maar er is eigenlijk nog geen sprake echt van donker en licht. Nou, ik heb een beetje schaduw onder zijn kin al weergegeven. Maar eigenlijk zie je voornamelijk de structuur. Dus die wolken, die heb ik weergegeven als een soort lijn, zwierende lijnen. En dat is geen donkere licht, is alleen nog maar structuur. En dat heb ik weergegeven in dit geval door lijnen dicht tegen elkaar te zetten. En dat vond ik tof. En daarna ben ik dus dit gaan doen en daardoor zie je dat ik eerst structuur heb gemaakt en daarna daar eigenlijk schaduw aan toegevoegd heb, waardoor je het licht- en schaduw effect krijgt. Waardoor je echt het gevoel hebt dat hij uit het donker van die rook komt,
Terwijl er om hem heen meer rook slingert. Dus zo zie je eigenlijk dat ik zo'n tekening dan een soort van bijna in twee fases opbouw. Nou, drie misschien eigenlijk. Eerst schets ik met potlood. Daarna ga ik tekenen eerst de lijnen van de structuur, zeg maar. En daarna geef ik daar nog weer licht en donker schaduw aan. Maar ook dat doe ik weer met lijnen. Waardoor er steeds meer dichtere lijnen op elkaar komen te staan. Wat dan vervolgens leuk is om te vermelden. Je zag al bij die ene foto even een pen ernaast liggen. En dat vind ik wel leuk om even te noemen. Ik heb heel vaak gewerkt met dit soort fineliners. En die fineliners die kun je altijd kopen met bepaalde diktes. Die staat er altijd op. Hier, dit is een pigmentliner 0.1. En hier staat 0.2. Dat betekent dus dat deze dunner is dan deze. En je kunt dit soort pennetjes vaak kopen in een soort setje met 5 of 10 of zo. En waar dan verschillende diktes in zitten. En ja, dat zijn van die fineliners. Daar heb ik altijd wel fijn mee gewerkt. Maar laatst dacht ik op een gegeven moment, een jaar geleden of zoiets. Toen dacht ik, fineliners, ik wil vulpennen. Ik had me opeens bedacht dat ik vroeger op de basisschool altijd zo fijn vond om met vulpennen te schrijven. En dus ik dacht, ja, natuurlijk, ik wil terug naar de vulpennen. Dus ik heb wat vulpennen gekocht en een vriend van me die zei, oh, vulpennen, nou, ik heb nog wel een heleboel liggen. Dus die zei, hier, kom maar vulpennen halen. Dus ik heb nu ook vulpennen van hem. En wat daar leuk aan is, kijk, ik noemde net al eventjes dat bij fineliners heb je dus diktes van fineliners. Dat heb je met vulpennen ook. Ik heb een aantal preppy pens gekocht. Preppy heette ze. Deze. Ik zal wel eventjes hier in de beschrijving zetten dat ik hoe ze heten. Dan kun je ze vinden als je ze zou willen. Preppy pens die zijn uit Japan. En dat zijn hele goedkope. En dat is leuk, want daardoor kun je er meerdere kopen van verschillende diktes. Ik heb er nog ergens eentje. Oh, dit is mijn derde. Zie? Dus ik heb ze ook verschillende kleurtjes dat ik kan herkennen welke dikte het is. Maar deze hebben ook verschillende diktes. Dus dit is 2. Dit is 3. En dit is 5. Ik weet niet hoe zich dat dan verhoudt tot deze nummertjes hoor. Dat is geen idee. In elk geval zijn ze dus verschillende diktes. Waardoor je in je tekening ook verschillende lijndiktes kunt gebruiken. Omdat dat fijn is. Deze pen, die is anders. Kijk, deze hebben een soort van stevige punt. Waardoor je gewoon de lijn is dik of dun. Deze punt. Bij een vulpen heb je natuurlijk zo'n punt die een soort van bestaat uit twee dingetjes. En bij deze punten is het zo dat die gewoon hard zijn. En hoe hard je ook drukt, het blijft hetzelfde. Bij deze pen is het zo dat als je harder drukt, dan gaan die puntjes een beetje soort van uit elkaar. Waardoor je kunt voorstellen dat die lijn dus ook dikker wordt. Als die puntjes uit elkaar gaan. En dat is dus een meer flexibele punt die die heeft. Waardoor je een ander soort lijnen krijgt. En het effect is dus dat je binnen één lijn die je trekt, kun je dunner en dikker worden. Wat ook heel leuk is. Nou, je hebt nog allerlei soorten meer vulpennen. Als je begint onderzoek te doen naar vulpennen, dan, oh mijn god, dan kom je in een soort van wormhole terecht van een wereld van vulpennen die bestaat, wat ik helemaal niet meer beseft had. Wat fascinerend is. Ja, ik heb ook trouwens gekozen voor watervaste inkt in mijn vulpennen, omdat ik dan, als ik dat zou willen, kan ik nog met aquarel of waterverf nog ook kleurtjes eraan geven. Maar dat, eigenlijk gaat het me met dit soort tekeningen om de zwarte lijnen op wit papier. Omdat ik dat gewoon heel mooi vind. En eigenlijk kun je met zwarte lijnen en arceringen kun je al zoveel sfeer maken dat je helemaal geen kleur meer nodig hebt. Ik hou er heel erg van. Nou, ik had het er al eventjes over dat bij het tekenen met lijn en arceringen dat het moeilijker is om schaduw en licht goed te doen. Omdat je dus alleen maar de lijntjes hebt. En je wilt die lijntjes ook gebruiken voor structuur. Dus ik merk zelf dat ik er nog wel eens in verzeild raak dat ik dan overal structuur maak. Maar dan heb je nergens meer licht. Dus denk goed van tevoren erover na. Dit is iets echt waar je bij dit soort tekeningen moet je echt van tevoren bedenken waar zitten mijn hooglichten. Want het is wel goed om ook dingen wit te laten op je papier om te zorgen dat er dus licht is. Want als je alles dicht tekent met structuren, waar ik soms de neiging toe heb. Als je een straat tekent, dan heb je overal straatsteentjes en steentjes van de huizen. En dan heb je alles dichtgetekend. En dan is er dus nergens meer het licht, het witte licht. Want dingen wit laten, dat is dus licht. Dus daar moet je van tevoren goed over nadenken, waar zit mijn licht? En wat ik dus soms ook doe, is als ik zo'n tekening voorbereid, dan maak ik schetsen met potlood. Ik zal er weer even op inzoomen. En die schetsen, die kleur ik dus eigenlijk gewoon in met potlood. Omdat ik daardoor makkelijker eventjes kan zien wat de licht-donker verdeling is en waar ik het licht wil hebben en waar ik het donkerder wil hebben. Zodat ik dat daarna weer in een lijntekening kan nabootsen.
Dus dat is wel fijn om voor jezelf eerst zo'n schets te maken. En dan niet dus daar overheen te tekenen, maar dit gewoon als losse schets te gebruiken. Zodat je daar weer aan vast kunt houden later als je de lijnen aan het tekenen bent. En ik heb dan ook nog een paar oefeningetjes gedaan bij deze tekening. Omdat ik dacht, ik wil even zien, want hier zit een kamvuurtje. Dat ik dacht, ik moet even zien hoe ik dat nou in lijn wil gaan weergeven. Dus ik heb hier wat oefeningetjes gedaan en even gekeken naar hoe ga ik die bomen tekenen ten opzichte van de zwarte achtergrond. Dus ik merk dat bij dit soort lijntekeningen, om het goed te doen, dat ik me meer voorbereid. Dus dat ik al dingen uitprobeer, dat ik echt een goede schets maak, omdat de lijntekening zelf kritischer is of zoiets. Als je digitaal tekent is het natuurlijk ook weer anders, omdat je dan gewoon veel meer ruimte hebt om dingen te corrigeren. Maar als je met een vulpen tekent, met watervast inkt, dan kun je dat eigenlijk niet meer zo goed wissen. Wat ook wel weer spannend is eraan. Dat maakt het ook een soort van cooler, omdat je gewoon het niet meer kunt repareren of zo. En nou moet ik zeggen, voor mijn boek is het wel dat ik scan daarna natuurlijk de tekening in. En dan ga ik hem wel digitaal nog eventjes een beetje fixen. Want ik heb toch soms ergens een verkeerd lijntje gezet en die corrigeer ik dan even. Dus mocht je ooit zeg maar mijn originele zien naast de illustratie die in het boek staan, dan zul je zien dat daar verschillen tussen zitten. Een van de dingen die ik bijvoorbeeld gedaan heb, is bij deze tekening. Daar heb ik, toen ik hem gemaakt had, had ik best wel veel schaduw gemaakt achter het paleis in de verte. En schaduw, ik bedoel eigenlijk vooral ja, structuur in de wolkenpartijen daarachter. En doordat ik dat gedaan had, dacht ik, ja, het paleis daar valt nu een beetje weg. En dat is eigenlijk wel jammer. Dus ik moet, om het zorgen dat je dat beter ziet, moet ik toch die lijntjes daar weer een beetje weghalen. En ik wilde niet de hele tekening opnieuw doen, wat je misschien begrijpt als je de tekening ziet. Dus ik dacht, ik ga dat wel digitaal corrigeren. Dus ik heb een digitale correctie gemaakt en daar weer wat weggegumd in de computer. Waardoor dat paleis nu beter uitkomt. Dus er is nu duidelijk verschil tussen de origineel en wat er straks in het boek gaat komen. Maar ik vind dat ik mezelf wel dat soort vrijheden mag permitteren. Want ja, anders blijf je eeuwig tekenen. En dat is ook, als je illustraties wil gaan maken, dan moet je dat af en toe ook het jezelf makkelijk maken. Want anders komt het niet klaar. Ja, dit is dus een van de illustraties uit mijn boek. Ik ga ze dus niet allemaal laten zien, want dan moet je natuurlijk straks mijn boek gaan kopen wanneer het uitkomt. Maar dit is de illustratie die hoort bij de proloog. Dus het is de eerste die je te zien krijgt als je het boek openslaat. Ja, maar eigenlijk heb ik hier dus een beetje vals gespeeld. In de zin van, ik heb het digitaal achteraf aangepast. Maar ook dat ik dus eigenlijk, ik had eigenlijk die wolken daar meer structuur willen geven, omdat ik dat wel mooi vond. Maar het werkte niet in de compositie, omdat daardoor mijn compositie vager werd. Dus ik heb besloten om die wolken weer leeg te maken en ze gewoon wit te maken. Om daarmee de compositie duidelijker te maken. En dat je sneller ziet, oh, er zat daar een kasteel bovenaan de straat, zeg maar. Dus dat vond ik wel tof. Maar dat is dus ook een tip die ik wil meegeven als je dit soort tekeningen maakt. Denk dan ook na over wat moet je zien als kijker. En wat wil je dat zeg maar het oog snel opvalt. En als je dus zo'n soort van object hebt wat je wil dat zichtbaar is. En in dit geval is dat dan een paleis zo achterin. Maar ik kan me ook voorstellen dat je bijvoorbeeld een personage in beeld hebt die ergens staat. Zorg dan dat de omgeving, als de personage heel donker is, dat de omgeving dan daarachter licht is bijvoorbeeld. Dus speel daar ook mee vals. Als je denkt, oh, maar de omgeving daarachter is donker, want er staan donkere bomen achter. Nou, dan zou ik kiezen misschien om het personage wat lichter te maken. Maar als je een personage hebt wat donker is, dan moet je misschien hem niet voor donkere bomen zetten. Maar zorg dat daarachter wat licht is. Of maak gewoon het daarachter lichter, waardoor het beter opvalt. Ik heb allerlei van dit soort tekeningen ook zitten bekijken. Doe dat ook zeker als je dit soort tekeningen wil gaan maken. Zou ik je aanraden om ook bijvoorbeeld op Pinterest te kijken naar line art of zo. Kun je het dan wel noemen. Of ink drawing. Dan vind je allerlei toffe voorbeelden van dit soort tekeningen. En dan zie je soms dat als er inderdaad een onderwerp is, dat de omgeving daaromheen bijvoorbeeld wat lichter gemaakt is door minder lijnen eromheen te zetten. Waardoor je het onderwerp beter kunt zien. Want dat is toch als je gaat tekenen. Of als je gaat kijken naar kunst of een plaatje, dan wordt je oog getrokken naar iets wat veel contrast heeft, wat duidelijk naar voren komt. Dus daar moet je ook eigenlijk bij het tekenen rekening mee houden. Dus eigenlijk kom ik weer terug op wat ik eerder al zei. Niet alles vol tekenen met structuur, maar ook ruimte laten voor witte vlekken, waardoor je daar naar gaat kijken. Uiteindelijk zou ik dus zeggen dat tekenen op deze manier eigenlijk best wel een goede les is ook in het tekenen. Omdat je het dwingt je om goed na te denken over je compositie en hoe je je licht en donker gaat gebruiken. Waar je de focus op wil leggen en hoe je dan dat gaat doen door daar juist licht of donker te gebruiken om dat eruit te laten springen. Ik merk zelf dat het me dus heel veel geleerd heeft en dat het me zelfs ook weer helpt bij het tekenen van
kleurafbeeldingen. Omdat ik daardoor weer bewuster ben van wat licht en donker doet. Hoe je daar goed over na kunt denken. Dus ja, eigenlijk zou ik je ook gewoon aanraden van ook als je dit nog niet zo vaak hebt gedaan. Of dat je niet per se misschien aantrekt. Ga wel ook dit soort tekeningen maken. Omdat het gewoon heel leerzaam is. Überhaupt voor het tekenvak, zeg maar. Wat ik ook nog leuk vind om te benoemen is dat je ook van tevoren kunt nadenken over het soort stijl wat je wil gebruiken. Want je kunt natuurlijk op verschillende manieren ook dit soort tekeningen maken. En het grootste verschil zie ik zelf in of je outlines gebruikt of niet. Als voorbeeld, kijk, dit is een schets die ik heb gemaakt. Of gewoon een soort oefening van hoe teken je wolken met lijntjes. En hier zie je een wolkenpartij. En je ziet dat ik ook de wolken aan de buitenkant heb ik lijnen gezet om de randen van de wolken. Omdat ik gewoon begon met eerst een wolkvorm tekenen met een zwarte lijn. En daarna ben ik binnen en buiten die wolken arceringen gaan gebruiken om een beetje vorm te geven aan die wolken. Oké, maar ik dacht op een gegeven moment, ja, maar wolken, de rand van een wolk is niet zwart. Als je kijkt naar een wolk is de rand van een wolk juist wit. Dus ik dacht, ja, het is misschien wel mooier om die randen niet te tekenen, maar alleen maar de arceringen te gebruiken. Want dan kun je toch ook, daar kun je toch ook de vormen mee maken zonder dat je die randen gebruikt. Kijk, in deze tekening zie je dat ik dat geprobeerd heb. Dan zie je dat die wolken dus aan de buitenkant geen randen hebben. En toch zie je een wolk. Dus dat vind ik leuk om dat te overwegen van je hoeft die outlines niet te tekenen. Je ziet in deze tekening ook bijvoorbeeld dat ik bomen heb getekend waar ik geen outlines heb getekend van die bomen, maar alleen maar dwarslijntjes. Terwijl je bij een boom eigenlijk, ik heb altijd de neiging om bij een boom rechtelijk naar beneden lijnen te tekenen. Maar ik dacht, nou, ik doe het een keer gewoon over dwars. En toch krijg ik heel erg boomgevoel bij deze bomen. Dus dat is iets waar je van tevoren over na kunt denken van, wat vind ik eigenlijk de toffe manier? Welke methode wil ik hier gebruiken? Nou moet ik zeggen, die methode dat je geen outlines hebt, dat is ook wel weer een stapje ingewikkelder. Je moet dan wel echt van tevoren een goede schets maken, want die heb je nodig om te weten tot waar ga je die arceringen zetten om die wolken te maken. En ik merk dat als ik niet eerst een schets maak, maar gewoon lijntjes ga trekken van ja, ik doe wel een wolkvorm, dan lukt het me niet. Lukt me gewoon niet. Dus ik heb toch die outlines eerst in pen of potlood nodig, om dan met pen daar tegenaan te kunnen gaan en dan kun je het potlood weer weghummen. Nou is het wel zo dat als je potlood weghumt, dan kan dat je papier beschadigen. Dus het is niet erg als je in een schetsboekje zit te werken. Maar ik heb nu dat ik voor mijn illustraties wil gaan werken en denk ik wil mijn papier niet beschadigen. Dan heb ik nog een tip voor je. Ik heb dit ding gevonden. Dit is, hoe heet die? A4 Bright Pad. Van Karsten International. Nou, ik weet niet of ik je een link kan geven waar je hem kunt kopen. Want ik heb hem bij de Action gevonden. Super goedkoop. Dus ik raad je aan om zoiets te kopen. Ik denk ook van dat je allerlei merken hebt die dit soort dingen verkopen. Ik zou zeggen dat het een lichtbak heet of een bright pad dus. Je sluit hem aan natuurlijk op stroom en dan kun je hem aanzetten. En dan geeft dit witte gedeelte, dus dat geeft licht. Dat is gewoon een ledlamp. En als je daar, dit is een schets van een van de tekeningen die ik ging maken. Die leg je daar dan op. En daarbovenop leg je je blad waarop je wilt tekenen. Dan schijnt dus je schets door het licht erachter, schijnt door je papier heen. Waardoor je de schets niet op het papier hoeft te zetten waarop je gaat tekenen. Maar dat er gewoon daaronder zit. Ik heb wel gemerkt dat het dan slim is om eventjes je schets en je echte papier even met een klein stukje plakband aan elkaar vast te plakken. Omdat anders gaat het schuiven. Dat is niet handig. Je moet zorgen dat het op één plek blijft. Want anders dan, nou, is het niet handig. Dus dit is wel een goede manier waarop ik nu al mijn illustraties maak die ik met vulpen teken met zo'n lichtbak. Omdat je dan gewoon je tekening daaronder kunt gebruiken. En die tekening hoef je dus niet heel ver uit te werken. Zoals je ziet is hij vrij licht gebleven en ben ik niet heel ver gegaan in het arceren om echt schaduwen te maken. Ik heb wel wat lijnen aangegeven, maar ben daar niet super ver in gegaan. Ik heb voornamelijk lijnen neergezet zodat het me kan helpen bij het tekenen straks met de vulpen. En dat is eigenlijk alles wat je nodig hebt. Dus dat is ook iets als je dit op deze manier gaat doen. Dan ga je vanzelf ontdekken hoe ver je moet gaan in je schets. Maar weet dat je dus in deze schets hoef je dan helemaal niet super uitgewerkt te maken. Zorg dat je alleen de lijnen hebt die je nodig hebt straks om de echte lijntekening te kunnen maken. Nou, tot zover mijn tips over het tekenen met lijntekeningen, arceringen. Omdat dit zijn eigenlijk de dingen die ik de afgelopen tijd weer heb ontdekt over het tekenen met lijn. En dat vind ik heel leuk, want zoals ik al zei, ik hou enorm van dit soort tekeningen. Dus daarom ga ik allemaal van dit soort illustraties maken in mijn boek. En ik denk nu dat het er 13 gaan worden of zo. Ik heb er nu 8 klaar. 8? Volgens mij 8 of 9. Dat is moeilijk bij te houden. En ik heb er nog een paar in mijn hoofd die ik nog wil maken. En ik wil natuurlijk proberen om dan in elk boek dat soort illustraties te gaan maken. En ik heb in dit boek ook nog een aantal etsen. Maar etsen is eigenlijk dan een beetje hetzelfde. Het zijn ook lijnen, alleen kras ik het in een plaatje. En druk ik het af.
En ik heb al een keer een video gemaakt over hoe ik ging nadenken over wat voor soort tekeningen ik in mijn boek wilde hebben. Dus die zal ik hier ook nog even bij linken. Dus dit is eigenlijk wat ik wil zeggen over het maken van inktlijntekeningen. Ik hoop dat je hier wat aan gehad hebt. Mocht je nou zelf nog ervaringen hebben die je hier wilt delen hierover, tips voor mij. Geef me vooral tips hierover. Laat ze zeker achter in de reacties onder deze video. Dan kunnen we lekker van elkaar leren. Nou, voor nu zeg ik dankjewel voor het kijken en veel plezier met tekenen.